Heb jij de rollator weggezet? Fietsen zelf is de mooiste manier om je voor te bewegen. Met lopen of auto's. Je gaat gewoon te langzaam of te snel. Je komt nergens. Of je zoeft overal voorbij en je ziet niks. En op de fiets, perfecte tempo. En het mooiste aan fietsen samen is dat je dat samen contact legt met die omgeving. En echt een stuk van het land te zien. Het leven is meer dan fietsen, maar fietsen is ook een metafoor voor het leven. Waarbij je een experience is die je samen deelt. Het plezier staat voorop. Wij keken dan met name tegenaan dat er een groep jongens gewoon trouw elk jaar een tocht wilde fietsen. En natuurlijk stel je jezelf dan een doel en wil je gewoon dat zo goed mogelijk doen. Maar het belangrijkste is denk ik dat je elke keer elkaar weer opzoekt en samen iets doet. Ik vind het mooie van die Gran Fondo's dat je elkaar gewoon weer ziet. En ook als je elkaar een hele tijd niet hebt gesproken, dat je meteen weer begint waar je was gebleven. Ik geniet gewoon vooral van het samen zijn. Gewoon met elkaar op pad, avonturen beleven. Want tijdens zo'n tocht, ja, iedereen beleeft zo'n tocht anders en heeft zijn eigen verhaal. Maar dat vind ik het mooie aan fietsen. Fietsen met vrienden en vooral met deze vrienden is dat het mij altijd uit mijn comfortzone haalt. Omdat het eigenlijk altijd te hard voor me gaat. En ik dus altijd een evenement heb waar ik naartoe moet, zeg maar. Er zijn heel weinig tochten met deze groep waar ik op terugkijk. Oh, dat was toen eigenlijk gewoon, dat ging gewoon. En toen kwamen we thuis, toen was het prima. Dus het is bijna altijd wel een avontuur. Je komt buiten, je ziet nog eens wat. En je hebt de tijd om met je vrienden iets leuks en nuttigs te doen. Het is een hele mooie manier om je vriendschap invulling te geven zonder dat je elkaar in een kroeg gaat zitten aanstaren. Maar het is gewoon samen en leuk en genoeg ruimte om met elkaar grappen te maken. En zeker als we bijvoorbeeld een fietsen-Elfstedentocht doen. Ja, er zijn toch ook soms mensen die of je opdrijven om net even een stapje verder te gaan. Of om ervoor te zorgen dat anderen het halen. Ik fiets veel alleen. Ook om mijn hoofd leeg te krijgen. En het fietsen met vrienden is vooral tijdens de Elfstedentocht. Alleen is het daar zo dat iedereen zoveel sneller is dan ik, dat ik uiteindelijk ook weer alleen fiets. Dus ik fiets niet heel veel met vrienden. Ik zie ze wel eens, heel ver weg. Maar nou te zeggen dat ik met hun fiets, nee. Nou ja, eigenlijk fiets ik bijna nooit. En als ik dan fiets, probeer ik, af en toe, dan moet het lang. En dan moet het de berg op. Ja, was groot feest. Prachtfeest. Het feest van het jaar. Ik heb 2 feesten. En dat is Sinterklaas. En dat is het fietsfeest. En het is gewoon gezellig. Het is een mooie manier om de wereld te ontdekken. Ja, waanzinnig. 2014 was het eerste jaar dat je die Gran Fondo badges had in Strava. Ja, die was vroeger 150, hè? Dacht ik. Voor mij zijn de Gran Fondo's de leukste zijn dingen waar dingen gebeurden of bepaalde gesprekken die bijbleven. Een lekker band, ja, dan sta je dus met z'n allen die lekker band te doen. En eigenlijk zijn dat de mooiste gesprekken die je kan hebben. Als je gewoon met 6 mensen een band staat te wisselen in een weiland, terwijl er 20 koeien heel langzaam naar je toe lopen. Het is schitterend. En die Gran Fondo's die waren voor mij ook iets wat meer was dan zomaar een stuk fietsen. Als je kijkt wat Strava vraagt om de badge te halen, dan is het die afstand. Maar ik heb wel ritten gemaakt van die afstand die voor mij niet voelen als dat is een Gran Fondo. De uitdaging dat je niet zeker weet of je fit genoeg bent en op dat moment checkt hoe zit ik er nog bij. En zeker bij Gran Fondo's die je elk jaar doet, kan je ook jaar met jaar vergelijken. En dat vind ik heel leuk, ook als een check naar mezelf. Er moet een bepaalde beleving van tevoren al zijn dat het niet is, oh ja, we gaan gewoon een rondje fietsen. Het moet iets zijn om je te drijven, om iets te doen wat je anders misschien niet zou halen.
Ik vind het mooist om toch te fietsen waar je echt jezelf uitdaagt. Het ene jaar de afstand groter moet zijn dan de andere om naar je grens toe te komen. En dat maakt het dus ook zo lastig dat des te beter je getraind wordt, des te lastiger het wordt om die pittigheid in die Gran Fondo's te gooien. Want waar eindig je dan? Dat je elke maand een rit van 1000 kilometer gaat doen en na een tijdje kan je dat. En dan ga je een rit van 2000 kilometer doen. Ja, misschien moet er voor mij iets van avontuur in zitten. Dus daarom plakken wij er tegenwoordig ook mooie evenementen aan vast. Of dat nou in binnenland is, buitenland, of het monumenten zijn zoals de Ronde van Vlaanderen, of zelfbedachte tochten zoals de Sjakenhout Classic. Zodat je een stapje verder gaat. Dus de Gran Fondo is een beetje de reden waarom je het doet. Het startpunt. Maar wat je dan gaat doen, dat moet wel iets bijzonders hebben. Dus het moet of een hele verre afstand hebben. Een mooie berg. Het moet zwaarder zijn, het moet hoger zijn. Dus denk ik toch op locatie fietsen. Cyclo's, van die voorjaarsklassiekers, Vlaanderen, Roubaix, de Amstel Gold Race, Luik-Bastenaken-Luik. Of iets in die trant, in die regio in ieder geval. De provincie Groningen is eigenlijk bij uitstek de provincie om een Gran Fondo te fietsen. Nou, ik ben meer een zomerfietser en een winterhardloper. Ik vind het in de zomer te warm om te hardlopen, dus dan ga je maar fietsen voor de rijwind. Ik fiets gewoon als ik zin heb en ik loop hard als ik zin heb. En ik heb niet altijd zin. Dus ja. De weersomstandigheden die maken dat het meer indruk maakt dan gewoon een rondje fietsen. Ja. Ik fiets liever met mooi weer natuurlijk, maar dat doen we denk ik allemaal. Maar als het rot weer is, dan ga je wel gewoon door. Dan maak je het af. En je stopt niet halverwege of zo omdat het waait of koud is. Omdat het regent. We zitten nu ook lekker hier buiten. Het regent. Blijf ik ook gewoon zitten. Maar het moet iets meer hebben dan alleen die afstand doen. Het moet ook echt een verhaal zijn in mijn optiek. Van Gran Fondo's fiets ik nooit alleen. Ik fiets met vrienden. Ik roei dan sinds 1999. Dus de meerderheid van deze maatjes zijn gewoon al 24 jaar mijn maatjes. Dat maakt voor mij denk ik wat ik mooi vind aan de Gran Fondo. Maar ik probeer er geen gewoonte van te maken. Want het gaat natuurlijk allemaal over hoe leuk het fietsen is in een groep. Het kameraadschap en het samen en zo. En dat is allemaal waar en dat is allemaal leuk. Tenzij je de langzaamste van de groep bent. Dan is het echt niet altijd leuk. Vooral niet als je begint in Amsterdam. En ik was eigenlijk al kapot voordat we Amsterdam uit waren. En ik wist natuurlijk al 10 kilometer waar dit naartoe zou gaan. Maar ik was eigenlijk zelf degene die de stekker uit wilde trekken. Maar Nout kwam naast me en legde zo zijn hand op me. Bart, ja, ik denk dat het misschien beter is als onze wegen scheiden. Ik denk, dat dacht ik me nooit zou voorstellen. Dus jullie fietsen door. Het waaide echt heel hard. Bij 88 kilometer had ik al zoiets, ik ben er helemaal klaar mee. Waarom doe ik dit nog? Ik fiets hier in mijn eentje. Voor wie doe ik dit? Zo'n vraag die ik me vaak stel bij, voor wie doe ik dit? Waarom ben ik hier in the middle of nowhere in een trein? Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Nee, ik heb nooit de Elfstedentocht gefietst. Het was veel te koud. Maar ik heb hem wel geschaatst. En toen was het ook koud. Toen was het koud, maar ja, schaatsen maakt je lekker warm. 26 februari van 1986. Ik zag er best tegenop. Dus vroeg weg. En als je dan de zon ziet opkomen bij 14 graden vorst bij Eilst, is dat voor mij religieus inhaleren van hoe is het mogelijk dat ik zoiets moois, groots mag meemaken. Gewoon kosmisch. Ja, prachtig. Noorwegen herinner ik me. We starten om 11 uur 's avonds. Donker. Start klimmen. Niet steil, wel lang. Een heel stuk op een hoge vlakte. Eigenlijk in de nacht voor ons. Korte nacht, want midzomer. Koud. Onder nul. Aan het eind van die hoge vlakte. Wij dalen af en we komen in het dal. En op een gegeven moment komt de zon over het randje van de vallei. En je hoorde een soort zucht door de groep gaan. Een soort van rilling. Van, eindelijk. Weer dag.
ja, hoe noem je dit, een vaantje. Die kreeg je vroeger ook altijd toen ik nog op hockey zat bij een toernooi, kreeg je zo'n vaantje. En ik denk dat er hier maar heel weinig van zijn. Dit vaantje van de Sjaak Nout Classic. En ik denk dat, ja, die is wel bijzonder. Het is natuurlijk leuk dat fietsen, maar ik ben eigenlijk meer een hardloper. Halve marathons gelopen, Egmond, Amsterdam, meerdere keren, Den Haag. Ik heb de Berenloop, de Schelling, 5 keer de hele marathon gelopen. Dit is hardlopen en dit is fietsen. Berlijn, Kevelen, Hevelen, City City, Amsterdam Marathon. De mooiste, de winterhalfsteden van het afgelopen jaar. In mijn eentje. Ja, je moet het leuk maken. En dit is van de Everesting poging. We hebben hiermee iets van een grapje gemaakt over hoe laat je wanneer welke beklimming bent en hoe het dan met je gaat. Dit is voor jezelf natuurlijk heel leuk. Dat hebben professionele wielrenners hebben dat ook vaak op hun stuur zitten. Dit eten, dit doen, dit dat. Nou, en zo hebben wij dat ook gemaakt. Ja, daar is hij dan. The most difficult climbing challenge in the world. In search of up. Mooi dat Andy van Bergen gewoon een blik in de wereld heeft geroepen voor mensen die zo gek zijn om dezelfde bergen op en neer te blijven fietsen. De Ronde van Vlaanderen en Parijs-Roubaix. En het is toch wel mijn doel om veel van die monumenten in mijn wielercarrière een keer af te vinken. Ik vind het Vlaams landschap heeft wel iets weg van Noord-Nederland. Leeg, rechte wegen naar den Einder. Behalve dat er echt hele taaie, vervelende heuvels in zitten met hele vervelende kasseien. Het is een beetje Drenthe in het kwadraat, op een logaritmische schaal. En die bergen met tot 20%, Paterberg, de hel. Maar ook waanzinnig mooi om die tochten te fietsen. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Mits ik iemand vergeet, ben ik sinds jaar en dag nog steeds de enige die op eigen titel meekomt, die niet vanuit dat Groningse nest komt. En toen ben ik op zoek gegaan naar een sport die ik kon doen met mensen zonder bal. Ben ik uitgekomen bij roeien. Want noem er nog eens 2. Naast simultaan schansspringen. En misschien synchroon zwemmen. Roeien. Roeien werd het voor mij. Ja, natuurlijk van de mooiste roeivereniging Eegje. Al die mensen die roeien zijn allemaal leuke mensen. En als een mens toevallig niet roeit, ja, dan weet hij niet wat hij gemist heeft. Iedere 14 dagen op de wedstrijden op de bosbaan. Er zaten 2 stoeltjes, papa en mama Eegje. Ik zat op het stoeltje. En Mels coachte. Ik was meer roeiconsulent. Ik vond het leuk om er naar te kijken en ze vonden het gek genoeg ook wel eens aardig om te vragen wat vond je ervan en heb je nog tips? Dus ik had een vouwfietsje en vond het erg leuk. Start-finish, nou dat is dan toch 4 kilometer als je een nummer hebt gevolgd. Die dan de oude hoedje daar langs de baan steeds beter leert kennen. En Jannes. We hadden het auto druk aan de finish. En Mels zat rustig op zijn fietsje. Zo hebben we in de loop der jaren, vele jaren, hebben we al die jongens heel goed leren kennen. We kregen zelfs van de gemeente een eigen parkeerplaats. Komt denk ik toch voort uit het roeien. Dat ik ook altijd echt als een ploegsport heb ervaren. Toen Niels in een Viertje zat. Natuurlijk altijd met jouw ouders aan de bosbaan. En toen zei hij, papa en mam. En daar kregen we een hele goede band mee. Ik had een tijdje geroeid, toen een tijdje niet echt gesport. Een beetje geproefd aan hardlopen. Maar toen ik eenmaal ging fietsen, was het echt match made in heaven. En toen gingen die jongens fietsen. En toen bleek dat misschien wel het mooiste zijn wat er is. Ja, er waren meer jongens die dat ook leuk vonden. Dus ja, dan groeit dat een beetje zo. Het waren altijd mijn kinderen en het zijn nog steeds mijn kinderen. Zo leuk. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Het komt eigenlijk op neer dat het gewoon lang afzien in je eentje is. Afgelopen jaar zijn we met een deel naar Frankrijk afgereisd voor de Alpe d'Huez. En heb ik voor het eerst een echte Alp beklommen. Bij de start van een beklimming graag wil dat je elkaar loslaat. Het is moeilijk om dan samen te fietsen, want de een gaat harder of zachter dan de ander. En je wilt toch in je eigen ritme zitten. Mijn probleem is dan dat ik wel ook meteen
vast tempo kies en een beetje wegfiets. En soms probeer je aan te klampen bij Tom. Nou, daar heb je dan de rest van de dag spijt van. Maar ik heb wel zo'n harde kop dat ik ook in mijn beste momenten vaak wel bij mensen in het wiel blijf zitten om maar tegen ze aan te kunnen blijven praten. En dan denkt die ander die wel kapot zit te gaan van, jongen, ik kan niet terugpraten, wat wil je nou? Maar als je samen rijdt, dan rij je samen. Dus boven wacht je. Tegen die tijd dat Nout boven kwam, was ik meestal wel oké om verder te gaan. Als je eenmaal boven bent, dat voelt dan wel weer goed. En afdalen daarna is natuurlijk een mooie beloning. Je gaat samen weer die afdaling in, je zoekt elkaar weer op in het dal. We letten op elkaar in het vlakke. En dan weer door naar de volgende beklimming. Het kopje van Bloemendaal op Kouwberg, Italiaanse weg of zo. De Vlamberg. Ja. De mooiste klim voor mij, die heet dat de Klif bij Oude Meerden. Als je daar boven komt, dan word je echt beloond met het mooiste uitzicht van Nederland. Je ziet eigenlijk het IJsselmeer, je ziet de windmolens, je ziet een stuk van de Noordoostpolder. Een geweldige plek en dan wil je daar stil blijven staan. Maar ja, die fietsers willen altijd maar door. Dus dan ben ik de groep alweer kwijt en fiets ik weer alleen. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Ik heb een paar jaar gewacht met deelnemen aan de Alpe d'Huez. Omdat ik dacht, of eigenlijk een beetje bang was, dat het ene verhaal nog verdrietiger zou zijn dan het ander. En dat het als een soort deken over je heen zou komen op zo'n dag. En wat ik het mooie vond toen ik het uiteindelijk fietste, was dat dat helemaal niet de sfeer is. Dat iedereen is bezig om zijn eigen grenzen op te zoeken. En dat kan zijn 1 keer omhoog, of dat kan zijn 6 keer, of 7 keer, of 10 keer omhoog. Maar iedereen probeert om zijn eigen grenzen op te zoeken. Nout en ik waren bij de Elfstedentocht bij Melse Lies thuis. En Bob kwam toen net terug van de Alpe d'Huez. Die had 3 dagen ervoor, meen ik, de Alpe d'Huez gefietst. Ja, daar zijn donderdag en dan zondag erna bij Melse Lies thuis. En die vertelde hoe indrukwekkend het was. Bob werkt voor KWF. En Bob heeft het toch gehaald, in ieder geval hier bij bocht 7. Meer kinderen erbij en Doreen mevrouw erbij. En nou, je hoort vanuit de verte hoor je het geluid op je afkomen. Het pakt je echt. Het gaat goed. Gewoon blijven doen wat je kunt. Wat is het toch heerlijk om dit soort beelden te zien, hè? Van mensen die echt blij zijn om elkaar te mogen ontmoeten op die vreselijke berg, wat veel mensen zeggen. We hebben allemaal wel een persoonlijk verhaal met mensen in de nabijheid die kanker onder de leden hebben of hadden, eraan zijn overleden. Maar toen hebben Nout en ik tegen elkaar gezegd, laten we volgend jaar naar Alpe d'Huez gaan. Dus ik hoorde van het plan dat Nout en Jorn wilden gaan Everesten, of in ieder geval vaak de Alpen op tijdens Alpe d'Huez. Dit was voor mij een soort van ding, hier wil ik bij zijn. Zowel Nout als Jorn zijn 2 mensen die voor het fietsen en dus het groepsfietsen voor mij een hele, ik zou bijna zeggen, vaderlijke / broederlijke rol innemen. En ik dacht, ja, dit is fantastisch, hier wil ik bij zijn. En hier wil ik deel van uitmaken. En ik zag voor mezelf ook al een faciliterende rol. Als in, dus als we eerst de Elfstedentocht fietsen. En dan moeten we daarheen. Ja, die mannen moeten herstellen. Ja, dat moet wel. En moeten ze wel kunnen zitten en niet hoeven auto rijden. Dan rijd ik de auto. Het is toch mijn stiekeme droom om ergens van directeur sportief of supersoigneur. Die faciliterende chef d'équipe zag ik daar meteen liggen. En die heb ik gegrepen. Die eerste keer was het meest indrukwekkend en dan is het ook stil, is het nog schemer, of is het nog donker eigenlijk. Want je begint in het donker en je eindigt in het schemer. Het was echt een brok in mijn keel. Ik vond het een heel bijzonder evenement om geliefden te gedenken, te herdenken. Heel veel verdriet komt op zo'n moment boven, maar ook heel veel mooie herinneringen. En er is heel veel ruimte om te delen wat je wil delen, te vragen wat je wil vragen. Het ligt er niet zo dik bovenop. En dat vond ik juist zo mooi, dat het helemaal niet was waar ik bang voor was. Met te koop lopen, met het verdriet. En aan de andere kant ben je ook zo met jezelf bezig, omdat je gewoon die Alpe d'Huez ontmoet. Het is gewoon een zware berg. Alpe d'Huez is gewoon een zware berg. En die dag heb ik 4 keer gedaan. Los van het evenement en alles wat we in aanloop toch een beetje hadden meegemaakt, vond ik het heel bijzonder om een keer zo'n echte klim op te rijden.
En stiekem ook altijd omdat ik gedacht had, wat heb ik nou op zo'n klim te zoeken. Maar ik vond het magisch. En dan vooral nadat ik boven was, een stukje terug. Nog even met Nout en Tom naar boven. Een klein stukje. Vond ik erg mooi om op die manier mee te maken. Ja. Nout, Bob en ik fietsen op een gegeven moment met z'n drieën. Dat was de laatste beklimming die Bob deed. Kom je hier vaak? Ja, keer 6. En toen fietsen we met z'n drieën, 3 armen over elkaar heen. Dan fietsen we naar de finish toe. Het publiek klapte. Bob was in tranen. Tegen het einde van zo'n tocht, dan kan ik om alles janken. Dus dan kan een fanfare bij mij al helemaal binnenkomen. Gewoon ook van de vermoeidheid. Voordat we weggingen bij de Elfstedentocht had ik een 5 woorden wisseling met Frederik, de vrouw van Nout. En dat kwam echt neer op, je let goed op hem en je zorgt dat hij het afmaakt. Maar de ondertoon was ook, je trekt hem van die berg af als het fout gaat. Tijdens de dag had ik dus mijn eigen verzorgingsplaats met Coolbox. Ja, goedemorgen dames en heren en welkom hier bij de start. Het is warm bij de start, tenminste voor mij is het warm. Voor de renners is het lekker opwarmen, want die komen natuurlijk dodelijk vermoeid en ijskoud terug van de klim. Die mannen gaan sneller dan het licht, dus die hebben helemaal geen tijd om op te warmen in het zon. We zitten hier bij het basisstation, ik zal jullie dat even laten zien. Dit is Tom zijn krat, dit is Tom zijn tas, pasta, aangebroken pasta. Dit is Nout. Dit is bijvoorbeeld tas 2, hier zit straks een nieuwe kleding in. Het restje van tas 1 heeft helemaal leeg gegeten. Krentenbollen. We vergeten het niet dames en heren, ik ga ook straks nog een keer omhoog. Na een lange dag hier in de warmte. Het wordt fantastisch, ik hou jullie op de hoogte. En mocht je meer verzoeknummers hebben, dan kan dat natuurlijk altijd. En stiekem genoot ik al van het feit dat mensen, zo, jullie doen het serieus. Zeker, gaat 8 keer omhoog. Erg fijn. Het begon als een gegeven van, Nout gaat dit afmaken. Toen begon het te schemeren al een beetje. En ik realiseerde me relatief laat, oh ja, ik moet natuurlijk ook gewoon tot 3 uur 's nachts door. We hebben hier de hele dag naartoe gewerkt. En ook wel vooral in de weken daarvoor. Best serieus met even gekeken naar voedingsschema's en dat soort dingen. En dingen voorbereid. En dat was heel fijn op dat moment. Want de dag is best lang. En het wordt donker en je wordt stiekem zelf ook wel moe. Maar het wordt ook een beetje kwetsbaar, denk ik. Maar ook wel oprecht daardoor, omdat het is donker. En het enige wat er is een jongen op een fiets die om een voor de buitenwereld bijna onduidelijke reden nog een keer naar boven wil. Daar komt die jongen zo meteen uit. En ondanks dat ik dat bij mezelf nog nooit heb kunnen vinden, had ik wel het gevoel dat als ik op die manier er maar was, ik er iets aan bijdroeg of zo. Het is toch een beetje het gevoel van de roadie bij de rockband, die toch ook een beetje de shine meeneemt. Ja, wat ga je doen in die 1,5 uur klimmen en afdaling? Nou, terug naar het huisje. Je staat op de bank een beetje te hangen en je wordt dan op een gegeven moment een soort van melig. En dat geeft het toch een beetje een sfeertje, ik zou bijna zeggen een soort sepia filter eroverheen of zo. Je gaat dan terug en dan weet je eigenlijk precies hoe laat hij beneden komt. Maar toch ga je er een half uur van tevoren staan, want je wil niet dat je te laat bent. En dan zit je daar weer een beetje te wachten in de auto. Een beetje, ja. Oh, wat een kwartiertje later. Ja. Nou, dan was hij er weer. En dan was het even 5 minuten interactie. En dan weer terug naar het huisje. Bank hangen. En een beetje spacend melige grappen zitten maken. En weer naar boven. Dames en heren, de sjamaan van de lepelaar, Reinoud Wallis de Vries. Het wonder uit Makkum. Kijk hem eens even zitten. De lampen. Hij zit erin. Daar gaan we. Adieu. Dames en heren, daar gaat hij voor zijn laatste klim. 1000 watt. Laat u even horen. Je hebt heel erg het gevoel, het is toch een beetje die jaren van topsport, van ja, hij gaat het wel afmaken. Totdat we met z'n allen, met z'n 3 in de auto zaten naar boven. En de discussie begon dus, gaan we hem echt tijdens de laatste klim, als wij denken dat het niet meer verstandig is, van de berg aftrekken. En dat we besloten hem in te halen. We gingen in de bocht staan en we hadden daar afgesproken, oké, als hij langskomt en wij hebben het gevoel dat het niet veilig is, dan gaan we met hem praten. En ik denk dat hij dit zelf heel goed aanvoelde, want hij kwam op ons afgereden en dan maakt hij toch weer zo'n slechte grap. En rijdt een soort van als een eigenzinnige kleuter verder naar boven. En dat was eigenlijk wel
het moment dat ze zeiden, ja, als hij dit soort grapjes nog maakt. Maar aan de andere kant, ja, we weten dat hij dit soort grapjes maakt om te laten zien dat het heus wel goed met hem gaat. Dit is mijn auto. Dear boy. Nou. Some Italian quality. Zo jongelui. Nou. Wat wil je zeggen tegen de mensen thuis, Nout? Allereerst jullie 3 bedanken. Geweldig jongens, hè? Zonder jullie was het niet gelukt. En de laatste was voor jou, Lies. Je kan altijd nog een stukje verder. En alle sponsoren thuis bedankt. Het was geweldig. Het was geweldig. Mooi, dankjewel. Moet ook nog wel gezegd worden dat de after echt een anticlimax was. De beelden die je, weet ik veel, ziet van mensen die de oceanen overroeien en dan worden opgehaald. Ja, we zijn... het was 3:30 of zo klaar. En het was wel van zo, het is klaar. Ja, het is klaar. Nou, een bak ijs eten. Nou, naar bed? Ja, naar bed. Het ging uit als een nachtkaars. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Als het er heel even zo 's ochtends is en dat je weet dat je naar het licht toe fietst, dan vind ik het mooi. Dan vind ik het leuk. Sowieso fietsen in een peloton vind ik altijd een beetje spannend. En dan ook nog in het donker. Ik weet nog wel dat Jorn achter mij op een gegeven moment zo klaar was met mij. Dat hij zei, Sjaak, kap eens met remmen. Want dat vond ik wel. Jullie gingen soms ook weer in een donker weg. En dan dachten we ook van, jongen, dat is toch geen pretje. Ja. Het heeft natuurlijk wel wat, maar ik ben ook altijd wel weer blij als de zon boven een mooie Friese horizon komt en je weer wat kunt zien. Bergritten, grote evenementen, vaak vroege start. Afdaalt in het donker, zoals bij de Tour de Mont Blanc, op een slecht wegdek waar iedereen zijn lampjes eraf stuiterde. Het voegt wel iets toe aan de beleving van het fietsen. Het verkleint de wereld. Hele nauwe focus geeft het. Zeker als je nog in een groep rijdt. Dat moment van zonsopkomst op de fiets, dat is wel iets wat indruk maakt. Het mag voor mij wel met daglicht eindigen. Dat het weer donker wordt, dat vond ik heel pittig. De keren dat ik dat heb meegemaakt. De eerste keer dat we op het kopje gingen Everesten, heb ik zelfs gebaald dat het licht werd. Je biologische klok die gaat doordat het van donker naar licht, dan ervaart hij, ik word wakker. Maar daarna als het weer donker wordt, eind december om 4 uur 's middags, dan denkt je lichaam dus ook, ik ben eigenlijk best wel moe, ik mag naar bed. Nee, je mag nog niet naar bed. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Ik vind het leuk dat Strava van die levels heeft en dingen die je kan verdienen. Ik vind Strava echt een hele mooie app die je de mogelijkheid geeft om te fietsen tegen jezelf en tegen anderen. Als ik fiets en er is een of andere challenge van je fietst zoveel kilometer deze maand, dan denk ik van als ik daar bijna ben, dan doen we dat ook nog maar even. Dus ik vind het ook heel fijn dat ze ook badges hebben voor halve marathons, voor hele marathons, voor 10 kilometers, 5 kilometers. Daar heb ik ook best wel veel van verzameld. Ook bij onze kinderen, die willen Pokémons verzamelen, we willen flippo's verzamelen, we willen alles verzamelen. Dan krijg je weer extra kudo's van je matties. Voor alles andere mensen niks doen. Dan is het heel fijn dat je ze even weer een oog uit kunt steken met jouw prestatie. Het begint alleen nu een klein beetje de verkeerde kant op te slaan. En tegenwoordig kan je volgens mij voor letterlijk alles al een badge en een ding krijgen. Ik vond het toch een beetje vervuiling van mijn beeld. Die monthly distance challenge, die heeft mij wel gestimuleerd. De jaarlijkse festief badge schrijf ik me voor in. De climbing challenge, altijd een lastige in Nederland. Toen de coroningspandemie uitbrak, toen heeft Strava gelukkig de drempel verlaagd dat je ook op Zwift Gran Fondo's mag rijden. Want mensen mochten gewoon van de politie niet meer buiten rijden in de lockdown. Toen kwam dus binnen de Everesting scene de Basecamp, naar boven afgerond naar 5 keer Alpe du Zwift. En dat is in afstand is dat 120. Dus dan vink je en in de Everesting Hall of Fame een Basecamp af en in de Strava Hall of Fame de Gran Fondo badge. Maar alles wat zorgt dat mensen op de fiets komen, bewegen, wat ze motiveert om te trainen, helemaal prachtig. En dit werkt, dat weten we. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Hoeveel heb jij? Jij hebt ze allemaal, hè? Hoeveel zijn dat er?
Ik zit nu op 58. 20 Gran Fondo's, vaak per ongeluk. Dat ik niet van plan was om het te doen en dan een fietstochtje en dan terug, oh, heb ik weer een badge. Ik heb ook inderdaad wel eens bewust een Gran Fondo gefietst, maar ik merkte dat het dan moeilijker is dan wanneer je een per ongeluk fietst. Ik heb nooit die drang gehad om ze maandelijks te rijden. Maar in de maanden dat ik fietste, tot maart, april, tot misschien een keer oktober, dan probeerde ik ze wel altijd te halen. Ja. Ik denk dat ik ze bijna allemaal heb. Nou, de eerste jaren denk ik wel. Elke maand 40, 50. Hoeveel keer hebben wij samen gefietst? Want dat zijn denk ik wel ongeveer mijn Gran Fondo's. En misschien dan nog 2 of 3 keer los. 8 of 10 misschien? Toen het begon, in 2014... Volgens mij Joep of Jorn, die zeiden toen van... Oh jongens, Strava heeft een nieuwe badge. De Gran Fondo. Laten we het gaan doen. Alleen dat eerste jaar heb ik geprobeerd om elke maand een Gran Fondo badge af te vinken. En dat was toen nog 130 of 150. Dus toch minimaal 5 uur op de fiets zitten. Dus dat is wel net een stapje extra. Jorn en ik waren daar wel echt gebrand op. Ik ben niet iemand die elke maand een Gran Fondo badge afvinkt. Waarom ook? Dus het is leuk om ver te fietsen, maar het is geen doel op zich. Ik vink hem wel elke keer aan het begin van de maand, vink ik de badge aan om te kijken of ik het ga doen. En dan word ik een hele maand lang herinnerd dat ik het nog niet gedaan heb. Dan denk je ineens, ik moet hem nog fietsen. En dan lukt het niet. Bijvoorbeeld als je op vakantie gaat en je kan geen fiets meenemen. Ik heb deze gekregen. De fysieke badge die we aan het einde kregen omdat we alle Gran Fondo's van dat jaar gefietst hadden. En toen kregen we dus eind januari 2015 een zwarte envelop met erin een brief van Strava. Ik word er weer zenuwachtig van. In a community of driven cyclists who chase lofty goals, your completion of all 12 Gran Fondo's stands out as one of the greatest achievements we saw in 2014. Hier ben ik wel wijs trots op. Af en toe kom ik hem tegen en dan denk ik, dat was een mooie tijd. Het was een mooi jaar. Er zat dus dan deze datasheet bij. De snelste Gran Fondo in 2014 was 130 kilometer onder de 3 uur. De langste Gran Fondo was toen 750 kilometer. In totaal waren er 135.000 atleten, waarvan slechts 0,007% ze alle 12 hebben gehaald. En dat zijn er dus 950 wereldwijd. Dus mijn vraag aan Strava is eigenlijk ook, hoeveel hebben we nou die 10 jaar volgemaakt? Ik ben ook wel iemand die dan heel veel kan fietsen en heel fanatiek daarin ben. En dan ook van het een op het andere moment kan denken, nou nu ben ik er wel even klaar mee. En dan kan ik letterlijk mijn fiets gewoon een jaar in de schuur zetten en niet aanraken. Maar ik heb wel, ik denk een stuk of 10, 15 Gran Fondo's gereden. En ook een paar Gran Fondo's net niet. Dus dat je op 93 kilometer thuis bent en denkt, jammer. Maar dan heb ik ook geen zin om verder te fietsen. Is er een kans dat jij toch eigenlijk elke bosbaanwedstrijd in Gran Fondo fietste? Dan zou ik 25... Nou, gek genoeg eigenlijk wel, maar ik heb me dat nooit gerealiseerd. Dat bestond toen ook nog niet. Eigenlijk is de Gran Fondo misschien wel ontstaan omdat ik daar zo heen en weer fietste. Dat zou kunnen. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Nou ja, alle kleuren. Je krijgt ook altijd een kruisje met een van de steden erop. Harlingen is dit. Niet eens uit het hoesje gehaald. Ja, de Elfstedentocht-overnachting in Makkum, dat is eigenlijk vanaf het begin één groot feest. Beter kun je het niet krijgen eigenlijk. Dat je met zo'n leuke groep mensen, bij de liefste mensen van de wereld, samenkomt, samen gaat eten. Dat je de mensen weer gaat zien, dat je weer heel weinig gaat slapen. Op de Elfstedentocht hebben we jaarlijks een soort van reunie. Waarbij het misschien wel belangrijker is dat we er samen zijn dan dat we die tocht fietsen. 22 fietsers. Ja, ik ben als loper misschien een beetje een vreemde eend in de bijt daar. En ook als niet-roeier. Ik ben een aantal jaar weg geweest en daarna weer teruggekomen. En dan merk je dat er gewoon bepaalde dingen veilig zijn waar je op terug kan vallen. Waardoor je gewoon heel braaf eigenlijk je rol in de groep kan innemen alsof er niks veranderd is. Ja, waarom Badwij aankwam. Dit doen we natuurlijk al 15 jaar en dat is... Dat is gewoon een spektakel. Dat heb ik eigenlijk nooit bij andere Gran Fondo's. Ik kom er altijd, ondanks dat je 10.000 calorieën verbrandt, zwaarder van terug dan dat ik erheen ben gegaan. Het warme eten was pannen vol met pastasaus. En dan zo'n doos met pasta. De kleine ronde schelpjes. Want dan kon je beter in knijpen of het gaar was.
En dan aten ze zulke borden allemaal. Stoeltjes werden naar buiten gedragen, jassen, slaapzakken, want het was soms zo koud. En dan kwam de fotowedstrijd. Dus we kregen uit, als ik me goed herinner, Cuba of zoiets, een ezeldrijver in een fietspakje. En het was dus niet alleen een stel fietsers, maar er was ook een plusschijn in de aanbieding. En in dat verband praat je ook makkelijk om de voorstelling heen met elkaar. Het was altijd heel open, heel sportief, vriendschappelijk en daar geniet ik van. Als oud raceroeier mag ik toch wel zeggen dat ik het oude jongens krentenbrood best vind smaken. Ja. Voor mij altijd voelde het als een tweede thuis. Heel wat bedden, een aantal losse matrassen, een stuk of 5, 6, goede luchtbedden. Het ging eigenlijk altijd vanzelf en makkelijk volk. De stemming was zo dat alles kon en het kon dus ook. Ja. Soms ben ik erbij als supportstaf, als ik een kleine blessure heb opgelopen. Boterbeleg, suikerbrood. En dan gingen ze naar buiten toe. En dan het allermooiste was dat ze het Groningse volkslied zongen. En dan werd er gezwaaid, het was donker. En soms had je al wel dat ze waren de bocht nog niet om of er kwam er alweer één terug met een lekke band. Ik heb de Elfstedentocht 2 keer gefietst op de Pinkenmakina stadsfiets eigenlijk, met een paar versnellingen. En dat vind ik ook veel epischer dan op zo'n carbonfiets van 800 gram. Toen ik nog echt goed op conditie was, kon ik ook wel mee met het pelotonnetje. Maar ja, uiteindelijk moet je toch een keer afhaken, want je sleept 20 kilo staal mee. Maar gelukkig was er iemand nog langzamer, Jorn Douwstra. Die heb ik dus toen vervolgens een kilometer of 30 uit de wind gehouden. Toen was hij weer lekker bijgegeten en toen zei hij bedankt Sjaak. En was hij weer weg. En dan moesten ze tussen de middag, hadden ze ook eten nodig. En dan zorgden wij dat we een uur van tevoren in Bolsward waren. Dan ging iedereen lag en we hadden paraplu's bij ons voor of de warmte of voor de regen. En iedereen rustte even uit. Het zal een 20 minuten geweest zijn ongeveer. Nou, dan vertrokken ze weer. En daarna hebben we de laatste 2 jaar hebben we bij de ouders van Boris gegeten. Ja, super. Dat was daar koffie en tafels en lekkere stoelen. En het komt dan zo mooi uit het leven dat je gelooft dat het toch niet voor niks gebeurt. Alles, en dat is een beetje denk ik waar je naar uitkijkt, zorgt voor een hele warme groep mensen. Ja, iedereen fietst hem ook uit. Dus dat is altijd wel een mooi weekend. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Ik ben 1 keer in Harlingen afgestapt, maar eigenlijk was dat Niels van Rielsen schuld. Want ik dacht, ik kan wel door, maar ja, Niels die had iemand nodig om de weg terug te vinden, dus ik ben maar met hem meegegaan. Het ding was dat ik eigenlijk wel wilde, was dat het mijn 10e zou worden. Dus ja, ik wilde gewoon dat speeltje. Want het regende eigenlijk 24 uur en ook de 24 uur daarvoor. Dus de motivatie zat er ook niet echt in dat je dacht van, nou ja, morgen wordt het mooi weer. Dus ja, nou ja, vol goede moed, of eigenlijk weinig goede moed. Naar Makkum gegaan, daar geslapen, de hele nacht kletterende regen op het dak en verbazingwekkend was het een paar minuten droog en dat was letterlijk toen wij het Gronings lied zongen voor het huis en we fietsten weg. Het begon te hozen, Bob Schipper reed gelijk lek om de hoek en toen ben ik gewoon voor de eerste Steenbokbos links afgeslagen naar Makkum en zat ik gewoon om 6:30 bij Lies weer aan de koffie en het ontbijt. De Elfstedentocht op de fiets vond ik erg leuk. Ik heb hem toen in totaal 10 keer gedaan. En het gekke is, het is heel verslavend, dat fietsen. Want ik had toen bij mezelf afgesproken, dat is genoeg geweest. Bij de 11e keer, het gaat gewoon vanzelf, heb je je boterhammetjes weer klaarstaan, je auto en je fiets. En ik fietste hem altijd in mijn uppie, dus wat dat betreft een enorm verschil met de ploegen die we nu te slapen krijgen. En in Bolsward, het ging regenen op een manier dat wil je gewoon niet meemaken. En bij de eerste stempelpost in Harlingen haal je een toen nog kartonnen kaart uit je achterzak, die als een soort papier-maché nauwelijks te stempelen werd aangereikt. En toen dacht ik, Mels, nou moet je gewoon consequent zijn. Zei je niet dat 10 keer genoeg was en over Winsum heerlijk vrij fietsend weer naar huis. Die hele dag last van gehad hoor, want je onderbreekt toch ergens een aanloop die ertoe doet. Heb ik wel eens last minute afgezegd?
Een hele dag Luik-Bastenaken-Luik in de stromende regen. Niet leuk gehad. Traballon tot aan de naven door de plas. Sjaak en Nout Classic. Halve dag regen. Wel gegaan. Dus 1 keer dat ik bijna ben afgehaakt door materiaalpech. 2 lekke banden meteen na elkaar. Toen ben ik vanaf de ringvaart teruggelopen. En ik had thuis ook geen reservebanden meer. En volgens mij moest ik nog 30 kilometer, dus heb ik de laatste 30 op de stadsfiets gedaan. Toch weer een badge verdiend. Ik kan 1 Gran Fondo bedenken die ik niet heb afgemaakt. En dat was de Tour de Mont Blanc. Toen was ik 6000 hoogtemeters onderweg. En 250 kilometer. En toen stond ik boven aan de berg. En toen kon ik niet meer in mijn remmen knijpen. Het werd donker. Toen was de veiligheid voor mij de reden om het niet te doen. Maar zoveel mensen haakten er niet af. Ik herinner me alleen dat ik Jorn heb moeten ophalen. Ja, ik ben wel vaker afgehaakt. Sjaak en Nout Classic, net over de afsluitdijk was, een bord pasta hadden gegeten in Makkum. Ja, dat ik toch Harlingen de trein naar Leeuwarden heb gepakt. Ja, fiets je uiteindelijk 200 kilometer van de 315, ja, is het afhaken? Ja, zeker. Je hebt niet de hele tocht volbracht. En voor mij is Jorn altijd een persoon die dingen van zichzelf moet afmaken. Want voor de rest van de groep is hij omgedoopt tot commissaris alternatief vervoer. Een titel die ik wel een beetje als geuzetitel draag. Ik vind een titel die getuigt van mijn oplossingsgericht vermogen. En niet in mijn opgevend vermogen. Dus ik kies gewoon op dat moment voor een beter alternatief. Al heb ik hem 1 keer ook wel echt betrapt op afstappen tijdens Vlaanderen. En daar heb ik dankbaar gebruik van gemaakt. Afgelopen jaar de Winter-Elfstedentocht, windkracht 8, horizontale regen. Het was verschrikkelijk. Ja, toen zijn we ook gestopt. Je begint in het donker en dan heb je een clubje met gekken. Tom, Rogier, Jorn en ik. Na 5 minuten, na 10 minuten was ik iedereen kwijt. Iedereen was al weg. Dan is het gewoon even overleg en een splitsing wordt gemaakt. Volgens mij is Tom even blijven hangen. Dan heb ik gezegd, nou, ga maar. En dan lekker fietsen. Met tot Oude Meren. Tegenwind. We zagen mensen letterlijk voor ons zo de sloot inwaaien bij windvlaag die achter een boerderij vandaan kwam. Ja, ik heb natuurlijk een vrij standaard fiets. Geen hoge velgen. Pak je meer wind, dan red je het niet mee. Als je lange afstanden in de wind moet fietsen. Mensen die voor je neus zeg maar stil moesten staan omdat ze geen trap meer vooruit konden doen. Het was echt overleven. Als ik de anderen hoor navertellen, zaten ze in Twister of zo. Dan heb ik het waaide hard. En we zijn wel een beetje heen en weer geslingerd over de dijk. Maar misschien scheelde het dat ik een uurtje later langskwam. Ik weet niet meer of Franeker of Harlingen was. In de rechte lijn terug naar Leeuwarden. Dokkum hebben we niet gehaald. Het bleek dat ze toch een shortcut hadden genomen en waren afgehaakt. Ja, toen moest ik wel doorfietsen natuurlijk. Bolzwart heb ik getwijfeld. Het waaide echt zo hard, het was zo koud en het was zo nat. Toch doorgegaan. Ja, ik snap ook niet dat mensen hem hebben uitgefietst die dag. Dat was echt wel een slagveld. Uren later kregen wij een berichtje. Maar die heeft hem dus wel uitgefietst en wij niet. Ik ben 1 keer afgehaakt. Dat was tijdens het Everesten op het kopje van Bloemendaal. Die zouden we 360 keer gaan doen. Ja, we hadden toen bedacht van, dat is mooi, dan gaan we dat in de winter doen. Want op Everest ligt ook sneeuw. Onze allereerste keer Everest wisten wij veel. Zelf ben ik van records worden gebroken, altijd in goede omstandigheden. En alles zat tegen die dag. Ik pakte die fiets eruit. En terwijl ik de fiets eruit pak, lek. In het donker. Terwijl het ook nog eens steenkoud is. 3 lekke banden gehad. Dus we hebben daar een uur mee verloren. Maar dat zit dan wel in je kopje al. Dus mentaal gaat het al een klein beetje aan je vreten. Ja, hoe gaat het nou echt, hoor ik u vragen. Nou, de weg is dus nat. En we hebben hetzelfde effect wat ze bij de Formule 1 hebben. Dat we een droge strook in de baan aan het rijden zijn. Nu al, na 50 rondjes. Het is nog steeds donker. We kwamen aan om 3:50 en toen was er een groep pauwen aan het zingen. Dus waren wij niet eens de luidruchtigste dieren. Ja, zoals u kunt zien is het donker, maar dat is ook precies hoe we het willen hebben. De echte Mount Everest staan ze ook in het donker naar boven. Nou, 4 keer lek gehad bij Tom. Uiteindelijk buitenband gewisseld en tot nu toe gaat hij goed. Oh jeetje, ik ben alweer boven aan de klim. Goedjes, hè? Zo, 10 uur. Koffie inmiddels gehad van Irene. En verder zit er weer goed in. Irene
gaat goed omhoog. Ik heb inmiddels 2200 hoogtemeters gehad, dus dat is precies een kwart. Later meer. In de dag komen de mensen voorbij en die komen je aanmoedigen en motiveren. Maar naarmate de dag verder vordert, komen die mensen niet meer. Maar we zagen eigenlijk al best wel lang aankomen dat het waarschijnlijk niet ging worden, omdat het tegen zat. Sander Dannenberg heeft ons nog een fantastische avondmaaltijd toegestuurd. Dat is echt briljant. Dus dat is dan wel weer even een motivatie. We hadden een soort van met elkaar een gentleman's agreement. Dus Wouter de Boer, Tom en ik. Als het zou gaan regenen dat we zouden stoppen. En dat was voor mij echt wel een knakpunt. Ik weet niet meer hoe laat het was. En ik was ook niet mega ver nog verwijderd van het einde. Maar kwam de politie even checken van wat zijn jullie hier zo laat nog aan het doen. Dan ga je jezelf ook afvragen, wat ben ik hier zo laat nog aan het doen? Dus dan had ik Lies telefonisch aan de lijn. Nou, waar je een soort van verwacht dat je ouders zeggen van nou, als het gevaarlijk voelt, stop dan maar. Was het heel mooi om te zien dat Lies echt het tegenovergestelde had. En ik heb al die tijd gedacht dat het gewoon een grap van Nout was. Dat hij ermee stopte. Toen heb ik nog tegen Nout gezegd van probeer eerst nog eentje en kijk of dat lukt. Ik ben daarna nog 3 uur doorgefietst volgens mij. Maar op het kopje van Bloemendaal, daar staan straatlantaarns. Maar als je dus regen op je bril hebt, dan geeft dat toch heel veel schittering. Dan kan er misschien nog een halfje. En als dat halfje lukt, kan er misschien nog een kwartje. Wat natuurlijk topadviezen zijn vanuit je warme huis, zittend op de bank met een kopje thee. Nee, maar de geldige reden waarom daar een eind aan is gekomen is dat het zo koud werd en het was nat, dat het werd glad. En toen ging ik een beetje te rekenen en dat moet je nooit doen. Als ik doorga, dan ben ik vannacht om 2 uur klaar. Ben ik nog wel een aantal keer op en neer gegaan. Ik geloof dat ik 8000 hoogtemeters heb gereden, maar ik had echt nog wel best wel vaak dat ding op en neer moeten rijden. Ik was koud, ik was nat, het duurde nog heel lang. En toen heb ik ook besloten om de fiets weg te zetten. En het is ook wel fijn om te zien dat de mensen toch ook nog wel een stukje sterfelijkheid in zich hebben. It's Friday then, it's Friday then. Een half jaar later ging Nout het weer proberen. Hadden we een enorme pan pasta gemaakt. Prachtig. Aan de tafel, pasta, hup, bord, enigszins een beetje drinken. En daar gingen ze weer hoor. En dan weer naar boven. Lekker hoor, gepest. Het is hier hartstikke leuk. Iedereen is heel aardig voor me. Ik word hier goed behandeld. Hier is een krant met de datum van vandaag. Ik hoop dat ik snel bevrijd word. Hoe is het met jou, Rick? Ja, lekker. Oké. Ja, best. Oké, man. Ik vind het wel mooi als het precies 24 uur heeft geduurd. Er komen allemaal fans aangelopen, het hele dorp loopt uit. Goed leuk. Streker. En s'avonds was het donker. Hadden we stoeltjes meegenomen. Zoon Bas en Marloes. Allemaal in dekentjes. En dan kwam Nout weer. Gaat goed, Nout? Marloes hard hollend erachteraan tot aan de brievenbus. En wij steeds kauwen. En het was gewoon bijna 11 uur. Oh, het was vreselijk. Maar één ding wil ik zo graag dat hij het nog 1 keer doet. Hij wil het niet. Hij doet het niet. Maar ik hoop dat hij het nog 1 keer doet. Wat? Het kopje van Bloemendaal. Dat we daar nog gewoon met z'n allen kunnen zitten. Och, dat was het allermooiste. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Ik vind het heel raar dat je bij 10 een gadget krijgt. Het is de Elfstedentocht, dus je zou bij je 11e Elfstedentocht een gadget moeten krijgen. En we praten ook niet over de 20e, maar de 22e. Kijk, bij de Elfstedentocht krijg je vanaf 10 een gouden dasspeld. Met een wielrijder, denk ik, dat ze het noemen. Altijd toch trots. Hebben we een mooi volbracht. En 20, 30, 40... Ze zijn daar heel spaarzaam met informatie over. Ik zou het heel leuk vinden als ze die lijn doorzetten met allemaal andere, een levertraanlepel. Is er ook nog iets bij 40? Oorkonde of een vaantje. Van die broekdingen die je broekspijpen vasthouden. Een stuk uit de heg van de burgemeester van Bolzwart. 30 en 50 wordt per pakketpost. Dus 30 is iets groots. En 20 en 40 wordt per reguliere post opgestuurd. Dus dat moet in een brief passen. Maar zo'n soort
gouden Elfstedenkruis, wat je zeg maar zo voor op je fiets kan plakken. Misschien nog zo'n handmatige koffiemolen. Een steen in de vorm van een pompenblad of zo, die je dan in je voortuin kunt leggen. Wekfles, water uit de Dokkumer E. Een presse-papier. Nou ja, kijk, ik ben zelf Fries. De dingen die je geeft in Friesland, het hoeft niet groot te zijn om verwaarde te zijn. Kijk, wij Friesen houden niet zo van bombastisch. Nee. Als je er 50 doet, misschien een gouden das. En dan zou je misschien ook wel opgenomen kunnen worden als een soort ereburger van de Elfstedengemeenschap. Ik denk dat je gewoon je naam in steen gebeiteld op een monoliet midden in Bolzwart of zo. Als je hem 50 keer hebt gefietst. Dan krijg je nog een bronzen beeld of zo, als je 40 of 50 keer gedaan hebt. Wat ik wel echt als doel heb, dan ben ik 76 geloof ik. Nou, dat zou binnen Healthy Aging moeten kunnen. Ik had hem al wel 10 keer uit kunnen fietsen. Dat is wel jammer. Is daar geen speldje voor? Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Het zou mooi zijn als Strava nog badges maakte voor tochten die je samen fietst. De Group Ride Badge. Samen fiets met iemand die het de eerste keer doet. Hè? Dus de meestergezel badge krijgt. Familiebadge, een idee dat je gewoon met je kind of kinderen zo'n Gran Fondo volbrengt. Ik zou stiekem toch wel weer terug willen naar de gradaties van badges. Maar ook voor 150 en ook voor 200. En met een groep een aantal kilometers halen is natuurlijk altijd wel mooi, omdat je het dan toch een beetje samen doet, of fiets je misschien alleen. Ik denk dat ik dan wel bij Tom in het team wil. Een soort van progressieve badge hebt door het jaar heen. Dat je dan ook nog de jaarbadge krijgt van dat jaar had ik hem. Consistency badge binnen de Gran Fondo's. Dat is ook makkelijker onthouden. Als iemand begint met fietsen, dan is zijn eerste 50 kilometer rondje ook al een badge waard. Een personal victory badge of zo. Meer geografische badges dus. Een Nederland Gran Fondo, of een België Gran Fondo, een Frankrijk Gran Fondo of Alpen. In 50 gemeentes van Nederland. Een regio badge. Of in elke provincie een Gran Fondo. Dat je jouw ervaring gebruikt om anderen ook te enthousiasmeren. Ik denk dat dat heel leuk zou zijn. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Als je voor de eerste keer een Gran Fondo rijdt, dat je langzaam begint. Maak het niet te moeilijk, dus maak het in je hoofd niet te groot. In de zomer al dan niet mooi weer. Eet genoeg en gewoon op tijd voordat je honger hebt. Luister daar eens een podcast over, want het zal je verbazen hoeveel je moet en kan eten. Blijf trappen. Kom je er vanzelf. En dat kwartiertje pauze is voordat je het weet een uur. En als je dat uur gewoon langzamer had gefietst op de fiets, dan herstel je ook. Maar dan heb je wel 20 kilometer afgelegd. Geniet vooral van wat er onderweg is. Misschien een route dat de wind je gunstig gezind is en de trein terug. Ik zou misschien niet eens een route uitkiezen. Ik zou gewoon gaan fietsen en dan neem je een afslag links en rechts en dan kom je op plekken waar je nog nooit bent geweest. En voor je het weet heb je 100 kilometer gefietst. Een keer als je een klim doet op Zwift en dan train je dus eigenlijk het remmen in de afdaling. Als je snel wil gaan, ga in je eentje. Als je ver wil gaan, ga met elkaar. En vertrouw op jezelf. Je kunt altijd verder dan je denkt. Probeer het te doen met wat leuke mensen en heb er lol in. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Ja, wat heb je dan nodig? Suikers. En wat eet je dan in Friesland als je suiker nodig hebt? Dus ik neem gewoon een suikerballen mee, die zet ik achter op de fiets. Nou, meer heb ik niet nodig. Weet je, al die jelletjes, zo'n onzin. Dit is geen Tour de France. Ik eet letterlijk gewoon wat er voorhanden is. I don't care. Ik schuif alles naar binnen. Ik dronk eigenlijk alleen maar water onderweg. En verder had ik niet. Ja, daar fiets je eigenlijk niet echt lekker in Elfsteden, toch? Ja, ik heb een beetje een dubbele uitdaging, want ik moet ook rekening houden met de insuline en de bloedsuikers. Dus dat is voor mij wel een beetje puzzelen vaak. Maar je weet ongeveer hoeveel koolhydraten je per uur nodig hebt. Dus je zorgt ervoor dat je in ieder geval variatie aan gels, reepjes, misschien ook wel wat vastere voeding. Dus misschien is een snelle jelle ook wel een hele goede om mee te nemen. En 90 gram koolhydraten per uur en eigenlijk allemaal vloeibaar. Goede verzorgingsposten met broodjes met kaas en zalm. Oh, zeker die Vlaamse tochten, daar hebben ze altijd van die wafels. Een aantal van deze mensen zonder moeite halverwege een bord pasta weg kunnen vegen en dan weer doorfietsen. Als het broodje bal is het broodje bal. Wat repen, boterhammen, af en toe een droge worst. Het eerste jaar dat ik door mijn mot fietste had ze
Ja, broodjes brie, stokbrood brie. Dat was lekker. Sta je boven op de Glandon. Ja, een beetje stokbrood brie daar weer te werken. Dat is toch veel beter. Je moet eten wat je lekker vindt. Ja, wat de voedingsleer ondertussen ons dus vertelt is dat zowel vet als eiwitten gaat eigenlijk het hele voedingssysteem op slot. Koffie. Nou, ik heb ook wel eens echt een hongerklop gehad. Dat is wel confronterend. Dat je hoofd wel wil, maar je lichaam totaal niet. Meestal probeer ik zoveel mogelijk te eten, wat ik ook gewoon bij de trainingen eet. Heb ik zoveel suiker binnengekregen dat ik aan het einde van de dag eigenlijk niet meer kon eten. Omdat ik te misselijk was van alle suiker en er kon gewoon echt niks meer bij. En dan mocht ik boven een krentenbol die ik zelf bij me had. Want tijdens de afdaling, dan staat je lichaam eigenlijk in rust. En dan kan het dus wel heel goed die krentenbol verteren. En dan heb je toch over de dag heen wel het idee van, chill, ik heb toch 10 keer een krentenbol gehad. En ik zorg altijd dat ik wat extra dingen bij me heb. Snelle suikers, snoepjes, een chocoladereep, Snickers, dat soort dingen. Mocht die bloedsuiker toch te laag worden, ja, dat ik wel flink bij blijf eten. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Ja, als je zo'n sportieve prestatie levert, dan heb je natuurlijk eigenlijk best wel veel honger. Ja, wat doe je dan? Dezelfde avond McDonald's, Burger King en een Chinees heb gehad. Ik ben wel zo slecht eraan toe geweest dat ik niet meer kon eten. Ja. Na de Tour de Mont Blanc weet ik dat ik in een eetzaal kwam waar alles op was, behalve zure kip en brie en Turks fruit. En ik weet dat dat heeft wel een kras op mijn ziel achtergelaten. Dat ik dacht, nu wil ik echt eten en nu kan het niet. En dat was om 1:30 s'nachts in een wintersportdorp in de zomer. Kan je echt niks te eten krijgen waar je zin in hebt. Ik heb geen rare eetuitspattingen na de finish. Tussendoor eet ik al. Als ik onderweg bij een bevoorrading patat kan krijgen, eet ik patat. Maar dan moet ik echt bijtanken, dan ben ik leeg. En dan is het niet eigenlijk goed bijtanken, want je stopt alleen maar slechte dingen naar binnen. Dus dat is zo'n 40 centimeter pizza, pot ijs erbij, 2 huge chocolate chip cookies, garlic bread, cheesy bread erbij. Je moet heel gezond eten. Maar als je dat 1 keer per maand niet doet, en als je dat dan ook nog doet op de dag dat je een basecamp doet, dan kom je daar redelijk calorieneutraal uit. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Ja, je moet je eigenlijk bij de Elfstedentocht moet je je op zoveel verschillende weerstypen voorbereiden. Je weet natuurlijk wel een beetje wat voor weer het wordt. Maar aangezien je start om 5 uur 's ochtends, is het dan nog koud. Kort, plus arm- en beenstukken. En dan het liefst nog een winddicht jackie. En meestal wordt het dan 's middags hartstikke warm. Gaat de windstopper uit, de beenstukken uit en dan wordt het nog wat warmer. Gaan de armstukken uit. Wat je dan weer mee moet slepen. Dus in je zakjes. Waardoor ik een beetje uitzie als een soort Michelin-mannetje met allemaal bulten overal uit. Maar ik vind het eigenlijk fijn om keuzes te hebben, laagjes te hebben. En die kan je heel fijn dus in de pauzes weer aandoen. In Noorwegen hadden we een volgbus, dus het was perfect. Starten om 11 uur 's avonds, fris, lange kleding. Ja, in de nacht fiets je dan naar de hoogvlakte, waar het letterlijk onder 0 was. Aan het eind, richting Oslo, was het een mooie zomerdag geworden. 25 graden, dan gaat alles weer uit. We hebben toen ook nog wel een stop gemaakt en echt alles gewisseld. Dus alles lekker droog. Nee, natuurlijk niet. De jongens kwamen met gewoon de kleren die ze droegen. Kwamen ze en als ze heel erg vies waren, ja, dan werden die in de wasmachine gedaan. Die waren vies, En, dus die werden en gewoon in de volgende wasmachine dag gedaan. Werden ze weer aangetrokken. En Ja. over de verwarmingen te drogen Ja. gehangen. Er is 1 Elfstedentocht heb ik in een rockkostuum gedaan. Dat was het slechtste idee ooit. Want het regende de hele dag en een rockkostuum is best wel goed in het opnemen van heel veel water. Ik heb hem niet eens uitgefietst. Ik kwam langs een café en ik dacht, nee, is klaar. Dus met jouw fiets hoor ik altijd van Brechtje. En dan zijn het eindeloze discussies over lang, kort, lang, kort, lang. Daar lachen ze me nog over uit. Maar ik heb wel het idee dat het de laatste jaren voor iedereen een stukje serieuzer is geworden met het meenemen qua spullen en dat soort dingen. Want vroeger hadden we gewoon wat we hadden. Ja, ik heb zoveel domme dingen gedaan. Ik herinner me nog een ronde van Vlaanderen die ik samen met Bart zou fietsen. Leek prachtig weer op de weersvoorspelling. Blijkt in één keer 2 graden te zijn met regen. Ja, niet gehaald.
De gemiddelde Gran Fondo duurt hooguit een uur of 10, 11, 12. En dan kan je van tevoren wel redelijk inschatten of er wel of geen regen komt. Maar ik heb bijvoorbeeld ook de Drenthe 200 gereden. Gewoon een goede baselayer, een gabba eroverheen en een regen. Als je dan ben je er eigenlijk al wel goed blijft trappen, krijg je het als het goed is niet koud. Maar ja, op een gegeven moment ontkom je er niet meer aan dat je bijvoorbeeld ook natte voeten krijgt. Ja, dat is dan maar zo. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Ik vind het heel gezellig om te blijven praten. Heel veel van die Gran Fondo's zijn toertochten. Als je in een groepje fietst en je fietst alleen maar in een streep achter elkaar en je kijkt naar elkaars derrière, dan fiets je niet echt samen. Je hoort zoveel mooie verhalen tijdens zo'n tocht. Ja, sommige mensen heb je een tijdje niet gezien en dan is het juist heel leuk om eens even bij te praten. Ik ben er niet voor de sportieve prestatie, ik ben er ook deels voor de lol met elkaar. Als ik iemand de challenge zou geven, ga nou even 20 uur lang kletsen. Je kunt niet de hele dag praten, behalve Jorn. Ik fiets toch niet om achter elkaar te fietsen, ik fiets om naast elkaar en met elkaar te fietsen. Ik denk dat als je niet het gesprek met elkaar hebt, dan kun je net zo goed alleen fietsen. Dat is toch de essentie van samen fietsen. Het praten tijdens een tocht, dat is toch wel een beetje de ziekte die wielrenners hebben. Want het liefst ben ik ben bezig om te sporten. En als ik aan het sporten ben, dan hoor je niet te praten. Dat ik met Nout naar boven fietste, een klim, dat kon toen. Want ik denk dat het een van mijn beste jaren was. En dat ik Nout heel geïnteresseerd over zijn creatieve beroep vroeg. Want ik zit in een heel andere hoek. En dat ik maar geïnteresseerde vragen bleef stellen, zoals ik dat vaak doe. En dat Nout op een gegeven moment dit afbeet, zei: zou jij het leuk vinden als ik je de hele tijd vraag hoe het met je studie in tentamens gaat? Het is natuurlijk wel gezellig een beetje om je heen, maar als ze maar niet tegen mij praten. En idem dito vind ik het ook prima om mensen uit de wind te houden. Dat er even niet tegen me gepraat wordt, maar dat ik gewoon voorop mijn wattages trap. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Ik ben een fietser die een winterstop heeft. Ik zie elk jaar hetzelfde verloop in mijn trainingsconsistentie. Ergens tussen september en december loop ik tegen 40 zakken chips aan. En bij kerst dan denk ik ben 5 kilo zwaarder. Laten we weer aan het werk gaan om te zorgen dat ik in juni weer een berg op kan fietsen. Zodra 2 weken achter elkaar nat is, gaat de fiets op de indoor trainer. Met het gebrek aan tijd in daglicht kom je er dan wel eens in februari achter dat je al 4 maanden niet buiten hebt gefietst. Binnen fietsen, het is niet voor mij. Nee. En na 5 minuten denk ik al dat de wereld vergaat. Maar ik heb een goede trainingsconsistentie en ik verwacht eerlijk gezegd dat ik dit jaar ook alweer op 13.000 kilometer uitkom. Ik weet niet of mijn vrouw daar net zo blij mee is, maar goed, dat proberen we een beetje te passen te meten. De marmot rijden, wat voor een hoop stervelingen een ding op zich is in deze groep een ding. Nee, de marmot op goud rijden, want anders, ja, de marmot. En dat is hetzelfde met trainingconsistentie. Als je de verkeerde mensen volgt op Strava, dan heb je het gevoel dat je een hele slechte week hebt. Nou, ik ren 5 keer in de week. Eigenlijk net naar 6 keer in de week gegaan. Nou, mijn lange rondjes doe ik voor het werk. Om 5:30 ochtends. Ga ik om 5:10 ochtends mijn bed uit. En dan ren ik een 18 tot 20 kilometer. Ja, dat maakt wel voor mij ook dat die Gran Fondo's, als ik meerij met de jongens in maart, april, voor mij wat zwaarder zijn dan voor de anderen. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Hele lange tochten die je nog niet eerder hebt gedaan, is toch een klein beetje nervositeit die erin zit. Ja, je gaat toch van tevoren met elkaar een beetje zitten praten. Als je met elkaar in een huisje zit, ga je toch een klein beetje doornemen hoe de dag daarna eruit gaat zien. Dan denk je wel eens van, als het toch zwaarder dan ik me had voorgesteld. Vaak vroeg opstaan voor echte uitdagingen. Marmot, Maratona, Mont Blanc. Met spanning naar bed. Alpe d'Huez stond hij om 2:45. En om middernacht kwamen mijn kinderen nog aan in het dorp boven op de berg. De jongste dochter, die werd 8 op dat moment. Dus hebben we ook nog gezongen. Lag ik om 2:45 in bed en om 2:45 stond ik er weer naast. Daar word ik niet zenuwachtig van. Ik weet dat je die dag doe je op adrenaline. Uiteindelijk komt het allemaal goed, want 1 avond slecht slapen of 1 avond wat minder slapen maakt niet uit voor de prestatie. Toen ik in, ik denk 2012 werd opgenomen in de Elfstedenfamilie,
dat ik eigenlijk wel het privilege had om de kamer te delen met Sjaak. Je ligt eigenlijk altijd op een kamer met iemand die snurkt, tenminste ik wel. Meestal is dat Bart Smorenburg. Wat er dus toe leidde dat ik een echt bed had. Ja, eigenlijk slaap je niet. Dat ik eigenlijk stiekem altijd best wel goed sliep. Dat ik dan toch wel een beetje onrustig slaap, van gaat het allemaal wel goed komen. Voor mijn gevoel 50 mensen in dat huis. Ja, die nachten heb ik nooit een oog dicht gedaan voor zo'n Elfstedentocht. Je bent bezig met, word ik wel vroeg genoeg wakker? Ja, dus niet denken van, ik slaap al 5 minuten niet. Even appen kijken of er iemand anders wat heeft gestuurd. Oh, slapen jullie goed? Nee, gewoon in jezelf, niks aan de hand, we gaan zo meteen fietsen. En gek genoeg slaap je dan toch altijd even. En doordat die slaap zo kort is, droom je de meest bizarste dingen. De tweede keer dat ik ging Everest op het kopje van Bloemendaal, sliep ik bij Mollet thuis. Toen droomde ik dus dat ik bij de Velodroom was. En dat eigenaar Alex Kapma mij mijn eigen fiets probeerde te verkopen. Het was wauw, en hij past en dit en dat. En dan word je dus wakker uit die droom en dan heb je die fiets daar. En dan ga je daar het kopje van Bloemendaal op Everesten. Gewoon blijven liggen, maakt niet uit of je slaapt, je rust toch wel uit. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Zodra je eigenlijk bedacht hebt, dit gaan we doen, dan staat iedereen meteen op en zegt, oké. Ja, ik vind dat ook wel een hobby om iets moois te vinden waar we ons een week lang of een paar dagen ons prettig voelen. Dus wij kwamen dus helemaal doorweekt in dat huisje en toen kregen we de verwarming daar niet aan. We hebben de oven aangestoken en de deur van de oven opengezet. En toen zijn we met z'n allen rond de open deur van die oven gaan zitten om weer op temperatuur te komen. Dus ik heb Nout gevraagd of ik bij hem kon overnachten. Want dat zou voor mij 's ochtends dan maar 10 minuten met de auto zijn naar de start. Kon ik lekker uitslapen. We zijn redelijk op tijd naar bed gegaan. Maar ik werd 's ochtends wakker van een geluid van boven. Van iemand die al bezig was op de tax. Ik had geen wekker nodig. Ik ben naar boven gelopen. Ik heb Nout, terwijl hij op de fiets zat, heb ik hem bedankt. Dus ja, die heeft die 10K gedaan. En ik was inmiddels ruimschoots gefinished. En toen heeft Nout tot 's avonds wat later daarmee bezig, ja. Het is altijd ook wel gezellig als je gewoon met elkaar in een huis zat. Een week vakantie eigenlijk, in combinatie met een Gran Fondo. Ik vind de autorit erheen ook altijd al briljant. Ik heb echt niet zoveel meer nodig dan een kofferbak vol fietswielen en een paar goede vrienden. We hebben voor Vlaanderen geslapen in een kamer met 6 personen. Dat waren kamers waar de ramen dicht waren. Heel slecht. Voor niemand goed. Heel slecht geslapen. Maar we hebben ook op matjes bij vrienden geslapen. Of mooie vakantiehuisjes ergens bij, langs of aan het parcours. Startplaats, finishplaats. De meest recente was nog aan de voet van de Alpe d'Huez, waar we volgens mij een villa voor 30 mensen hadden. Waar we met z'n 4 verbleven. Een kamer voor je fiets en een kamer voor jezelf kiezen. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Nee. Het is koud, maar ik word er niet chagrijnig van. Ik word er eerder chagrijnig van als ik binnen op de tax moet gaan zitten. Soms dan is het een koude, regenachtige dag in maart. Dan is het gewoon fijn dat je met je maten bent. Die helpen je er doorheen. Nou, ik ben sowieso al de eerste die dan zegt, zullen we dit verplaatsen? Ik zie geen enkele reden om het onszelf zwaarder te maken dan nodig is. Nou ja, in de zomer zijn de kleren allemaal sneller droog en zo. Het is allemaal wat makkelijker dan in de winter. Ja, maar de winter heeft natuurlijk een extra uitdaging. Omdat het koud is en vroeg donker. Nee, barweer is voor mij niet de reden om af te haken, maar eerder om op te stappen. Dat is denk ik ook waarom ik de voorjaarsklassiekers toch het mooiste vind. Dat ze gewoon echt in bouwomstandigheden. We hebben wel eens Elfstedentochten gehad met heel slecht weer. Nou, dan stap ik gewoon af. Ik heb daar geen zin in. Ik doe het voor mijn lol. Ik heb heel veel weekenden met vrienden in een huisje zitten bier drinken en dat soort dingen. Maar er zijn weinig dingen die zo goed bijblijven als je handen warmen bij een auto uitlaat. Er is weinig wat zo bindt als samen afzien op de fiets. Nou, ten eerste was het koud, regenachtig. En dan zou ik al zeggen van, ik blijf thuis, ik ga even niet. Maar ja, jullie gingen toch. Ja, en er zijn altijd mensen in de groep die dan de anderen weten over te halen. Die er dan toch wel zien zitten. Allereerste Gran Fondo samen met Niels en Nout in Duitsland door de sneeuw vanaf het ouderlijk huis van Niels in Warnsveld. Een waanzinnige tocht, maar ja, dan word ik wel chagrijnig als het koud is, het sneeuwt en vies weer is. En dat Nout die zette die fiets voor met de trapper in een berg sneeuw, bleef
fiets bleef rechtop staan. De weg was wel schoon, maar overal sneeuw in de kanten en zo. En toen gingen ze toch op pad. Zeker in Duitsland waren de fietspaden niet gestrooid. Overal lag sneeuw. Was ook op momenten best wel eng, maar vooral het moment erna dat we weer lekker in het ouderlijk huis van Niels zaten, warm bij de kachel. Ja, fantastisch. Ik vind het alleen maar heel mooi en met de Drenthe 200. Het heeft de hele dag door geregend. En misschien dat je op de dag zelfs af en toe even denkt, mag nou wel even stoppen. Maar achteraf bekeken ja, is het juist, vind ik wel iets heroïscher. Ik heb een Amstel Gold Race gedaan waar ik niet meer warm ben geworden na de lunch. En dan koud de laatste 150 kilometer of zo heb moeten fietsen. En dat was wel echt heel pittig. Ik heb een keer met Baken tijdens de Festive 500 0 graden. Toen waren we nat en echt nat. Nou, en toen maakten we dus de fout door pauze te nemen in de horeca. Maar daarna moet je dus weer die kou in, terwijl je helemaal doorweekt bent. En toen moesten we met de pont. En toen hadden we het zo koud dat we echt zo tegen de motor van de pont stonden in de hoop dat we nog een heel klein beetje warmte van die boot konden krijgen. Parijs-Roubaix 2015, kletsnat. En er waren mensen die hadden meer last van de regen dan ik. Dan is het wel lekker, dit soort omstandigheden. Een keer de Ronde van Vlaanderen gedaan, bij Smorgenburg en Jorn en ook van Thomson. 3 graden en motregen. U kunt het raden, niet uitgereden. Jorn is toen volgens mij ook afgestapt. Ja, dan moest ik op een gegeven moment ook een sanitaire stop maken. Ja, ik was zo koud en mijn handen zo koud dat Frank moest ongeveer helpen, zeg maar, om mijn kleren uit te doen, zodat ik even plasje kon plegen. Regen vind ik met name technisch heel moeilijk. Zodra het een beetje nat is, kan die jongen niet meer sturen of zo. Dus ik vind het niet erg, ik vind het eerder gevaarlijk. Kom niet meer vooruit, het gaat traag. Ja, dan wordt samen fietsen wel een kwelling, in plaats van dat het echt heel erg gezellig is. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Omdat de jongens jaar in jaar uit bij ons logeerden, vonden ze dat toch wel een gezellig logeeradres. Vond ik toen ontzettend leuk. Op een andere locatie dan Groningen fietsen. We kunnen wel bij mijn ouders in de buurt kun je mooie rondjes Postbank doen. Nou, ik herinner mij dat dat eigenlijk altijd derde Kerstmis was. Dat ging in één moeite door, want dan waren we toch al een beetje bezig met familie. Dan hadden we kerstdagen gehad en dan kwamen jullie. Ja, dan was ik daar al en dan fietste ik jullie tegemoet of zo. Fiets jij van Amsterdam naar Warnsveld en de tweede dag van Warnsveld naar Groningen. Dat er zit toch heel vaak het symbolisch terugfietsen naar Groningen in. En als jullie dan binnenkwamen, dan was het natuurlijk één modder en natte zooi meestal. Dan kleden jullie je onderaan de trap uit, naar boven, douchen. En dan daarna was de kachel natuurlijk aan in de kamer. En ik herinner me, de haard, ja. Druk en de vraag van waar moesten we jullie allemaal stallen voor de nacht. Maar het was altijd heel gezellig. Ik vond het altijd ontzettend leuk als jullie kwamen. Nou, er werd veel gegeten ook, hè? Pasta's. Ja. Dacht ik. Ja. Ik herinner me wel dat er een hele rustige sfeer was. Als jullie dan voldaan van eten. En dan kwamen er af en toe wat flarden van de dag voorbij. Meer zo van, toen zat ik wel stuk. Oh nee, dat had ik daar. Je vulde elkaar aan. Ja, geen grootse verhalen. Maar voor de een zal het neerzetten van een tijd en een afstand belangrijker zijn. En voor de ander zal het meer zijn van ik doe mee omdat ik het ook gezellig vind. Nou, misschien deed u het wel om ook weer bij ons te komen. Dat jullie ons misten. Met die eerste Rafa 500 dan kreeg je gewoon nog een fysieke badge opgestuurd. Dus ik heb 1 keer als doel gehad om in de top 500 te komen. Het eind van de Festive 500 is wereldwijd op andere momenten. Dus dan zit je toch een beetje soort van zenuwachtig tijdens de nieuwjaarsconferentie ook op je telefoon te kijken van hoeveelste sta ik nog? Dus ik stond, weet ik veel, 440ste. Maar de mensen in New York moesten nog finishen. Frederike die ziet mij zo een beetje op die telefoon. Nou ja, die was ook wel een soort van lacherig begaan. En die zegt van gast, je gaat nu nog even een half uur fietsen. Ik vertel je wel wat die paar grappen van Claudia waren. Maar ik wil niet hebben dat je door het ijs heen zakt. Nou ja, toch net 495ste geworden. Dus, Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. In
1963 was ik met een vriend, Tjart. Die hadden thuis tv, wij niet. En dan hadden we die dag vrij. En dan keken Tjart en ik naar de Elfstedentocht van Reinier Paping. De Elfstedentocht van 63 op de schaats. Dat was de eerste keer, ik zat toen nog op de middelbare school, dat de Elfstedentocht in mijn waarneming landde op een manier dat die ook altijd is blijven hangen. En 63 kon ik niet. Mijn vriend Rudolf, die is gestart. En ik heb hem later gevraagd hoe het ging. Hij is tot Franeker gekomen, daar is hij van het ijs gehaald, 5:10. Hoe ging het toen met je? Hij zei, Mels, heel eerlijk gezegd, ik bewoog nog. Maar ik weet het eigenlijk niet meer. Dus ik denk dat het goed is dat ze hem van het ijs hebben gehaald. Nou, dan blijft het hangen. En toen hadden we die Elfstedentocht gezien. En toen zeiden Tjart en ik tegen elkaar, als we groot zijn, dan gaan we dat een keer doen. En dat kwam er eigenlijk nooit van, want er kwam nooit meer een Elfstedentocht. En toen in 1985 kwam er ineens een Elfstedentocht. Net aan, in hinderlopen zakten ze bijna door het ijs en moesten ze met karren een stukje vervoerd worden. Toen heb ik meegedaan met Piet. Nou, die tocht was een slechte tocht, omdat er een heleboel water op het ijs lag. Dan werden we er boven in de kop eraf gehaald. Met de bus teruggereden naar Leeuwarden. En zaten wij met kinderen in de wintersport. Dus wat gek, mislukt. Het jaar daarop kwam die weer. 86, nou, de mooiste Elfstedentocht. En toen hebben we hem uitgereden en dat was wel leuk. Dat was een zilveren kruisje. Zonder Lies gaat mijn leven altijd verkeerd, dus ik had eigenlijk iets te weinig laagjes aangedaan. Het was kouder dan ik dacht. Wij sloten al boterhammetjes eten. Maar Lies had afgesproken, we komen in Witmarsum, kom ik langs de route staan, dan kunnen we even dag zeggen. Ik kom aanschaatsen in Witmarsum, ik zie nergens Lies en je gaat door. En net op het moment dat we elkaar zouden missen, komt van het talud naar beneden Annelies met een vuilniszak vol lekkere dingen. Een hesje met name, dat was goud waard toen. En droge sokken en dat soort dingen. Waarom ben je zo laat? Ja, ik moest Evert van Bentum eerst even zien finishen, want anders dan had ik dat gemist. Eén keer ook aangekomen met een bevroren oog. Toen dacht ik, wat zit er toch in mijn oog? Een soort zandkorreltje. En ik maar wrijven en wrijven. En toen kwam ik in die hal in Leeuwarden. En toen zei ze, heb je niet een bevroren oog? Ik zei, ja, dat weet ik niet. En toen hebben ze gekeken. Toen was inderdaad het oog bevroren. Toen zei ze, je moet een poosje binnen blijven om het te laten ontdooien. Toen zijn we 20 minuten of een half uur daar gebleven. En toen was dat korreltje weg. Ja, dat was wel mooi. In 97, dan is het op 4 januari, ook weer een kruisje gelukt. Terwijl dat veel bijzonderder was. Nieuwjaarsdag, 11 uur, voor het eerst op het ijs. Dan kwam ik burgemeester Piersma tegen. Ja, ik heb al 500-600 kilometer getraind. Nou, ik moest toen nog beginnen. Ik mag me verheugen in een redelijk bruikbare schaatsslag, dus het ging wel lekker. Een kaart waar de 11 steden op staan en een klein kruisje. Mijn sportieve prestaties spraken het meest tot de verbeelding van Nout. Nou, die foto die daarvan gemaakt is, de Kanterlandse brug over de Murk. Daar hebben ze een Elfstedenmonument, een Elfstedenbrug gemaakt met de tegeltjes zodanig gerangschikt dat je er schaatsers in kunt herkennen. En deze tegel, Nout met zijn vader, bij het bruggetje, coördinaat 02496, spatie 2 aan de binnenkant. Stuur een selfie naar Mels en Lies en bewijs dat je het verhaal begrepen hebt. Denkt u dat het doorgaat? Nou, dat was toen antwoord nee. Schaatsend tussen hoop en vrees of het door zal gaan. Die gekte, die Elfstedenkoorts is wel iets waar je aan verslaafd raakt. Dat raak je ook niet meer kwijt. Het virus heeft je dan te pakken. Dus in dat jaar heeft Reinoud met 3 schaatsers, waarvan 2 triatleten en een marathonschaatser, in eigen beheer de Elfsteden doen. Nou, dan heb ik daar zo'n bewondering voor, want ja, ik heb me gewoon in het gereel alleen maar te voegen, maar zij moeten GPS gestuurd nog bedenken waar ze de wiemers moeten vinden. Triatleet, dat vertelden ze me ook.
Die leren hun lichaam te laten relaxen als het ware, terwijl ze mega inspanningen doen. Terwijl zo'n marathonschaatser is gewend, met 25 rondjes moet ik aan de streep laten zien dat ik de snelste ben. Die blies zich al op bij hinderloper. En ja, de goede vriend van Reinoud. Dus die besloot toen, nou, samen uit, samen thuis, ik blijf bij jou. En ja hoor, eerste triatleten en die hadden een prettig ritje gehad. En opeens met enorme schijnwerpers op hun kop. Wat dat betreft is de outillage ook wel erg verbeterd. Daar kwamen ze. Helemaal stuk. Ja, de Elfstedenkoorts wordt namelijk het beste genezen in de zin van dan heeft hij zijn doel bereikt. Als je aan de bonken kan zeggen, het is gelukt. Ja, grote emotie. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Voor de Sturkenpreuve gingen we met een grote groep roeiers fietsen. En een van die jongens, Alexander, ook oud-roeier, maar dan bij Skadi, die had gezegd, nou, ik ga wel een pakje maken voor ons allemaal. Is het een snel pak? Heb je wel nodig als je 550 kilometer gaat rijden. Scheelt een bult. De tocht tussen Trondheim en Oslo in 1 dag. Letterlijk the proof of strength, als je het vertaalt vanuit het Noors. Langste dag van het jaar. Gewoon licht, niet geslapen. Ook nog eens 's avonds om 11 uur starten. Ja, toen was ik redelijk moe. Al voordat we begonnen. Ik was toen de jongste, 30. De oudste was Frans Geubel, 62. Die heeft ons er allemaal uitgefietst. Frans is, we noemden hem de keizer van de Amstel, omdat hij de Skiffhead, ik geloof, 30 keer heeft gewonnen. Het is echt een waanzinnig beest. In elke sport die hij doet. We deden het grootste deel van de tijd, denk ik, in 1 lijn. 1 iemand op kop. Ik was van kop afgegaan en toen kwam er 20 minuten lang niemand. En toen kwam Frans op een gegeven moment naar achter. En wij zeiden, Frans, heb je al die tijd op de kop gefietst? En we fietsen 42, hè? Dat was relatief vlak. 42. Frans zei, ja, ik raakte geïnspireerd door het landschap. Wij reden de langste afstand vanaf Trondheim. We kwamen aan in Oslo bij de finish. Dus wij gingen onze medailles ophalen. Dus we kwamen bij die tafel. En die dames achter de tafel die zeiden, waar zijn jullie gestart? Trondheim. We waren als eerste binnen van alle deelnemers die in Trondheim waren gestart. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Wist je dat ik met Joep de Tour de Mont Blanc heb gereden? Staat iets in het Frans? Ik heb geen idee. Op een gegeven moment dacht ik, hoor ik nou onweer ook in het dal? Maar toen was het Jorn in de GTA die naar boven kwam. Ja, dat was een weergeloze ervaring. Achter Nautum Joep aangereden, de hele dag aangemoedigd. Dat was ook best wel zwaar. Waren er een paar meetpunten, als je daar te laat was, dan werd je van de baan gehaald. Ik had heel erg mezelf ervan overtuigd dat bovenaan die beklimming zo'n meetpunt was. Mentaal word je dan na een tijdje dus helemaal van, maar ik ga dus de hele wedstrijd niet halen. Dus ik kwam gewoon fysiek huilend bovenaan. En Joep die zegt, maar Nout, wat is er? Ik zei, ja, maar we mogen niet door, want het is zo laat en dat tijdspunt zit hier. Waarop Joep echt zegt van, nee man, dat tijdspunt, dat was 2 bergen geleden. Ja, zit je toch jezelf in de weg, hè? Eerlijk gezegd was ik boven op de Grand Saint-Bernard. Dat is halverwege. Ik was echt klaar. Ik was bereid om in de auto te stappen. Jorn heeft mij overgehaald. Die zei, nou, nu is het eerst afdalen. Doe dat even. Ik rij die Grand Saint-Bernard af. Ik rij Italië binnen. Ik voel de warmte van Italië op mijn huid. De zon gaat schijnen. Uitzicht. Italië, de zuidwand van de berg. Ik liep helemaal weer vol met energie. Ik kon er tegen. Soms zijn het je buddies op de fiets. Soms zijn het je buddies naast de fiets. Samen is niet alleen. Ja, je komt echt verder. Tijdens de Tour de Mont Blanc was er 1 man die werd de hele tijd gefilmd. En daarvan had niemand door waarom dat was. Maar die had echt een dubbele filmploeg mee. Iedereen wou weten waarom die gefilmd werd. Dus die man die heeft de hele dag zitten praten om elke keer maar weer te vertellen. Ik herinner me dat hij motivational speaker was. Ja, dus de hele dag praten.
die heeft het dus ook niet gehaald. We hebben nog wekenlang grappen gemaakt over wat het betekent voor je als motivational speaker als je niet in staat bent om jezelf te motiveren om tot het eind van de Tour du Mont Blanc te komen. Op de laatste klim, de Cormet de Rousselin, bovenop onweer, regen, harde wind. Ik heb even gewacht in de tent van de verzorgingspost, maar de wind waaide er gewoon onderdoor. De regen sloeg je in het gezicht. Er kwam nog iemand uit een huisje die vroeg of ik een biertje wilde. Heb ik maar afgeslagen. Tijdens die enorme regenbui had mijn Garmin het begeven. En dat is best wel lastig, want je hangt toch je prestatie een beetje op aan je cadans en je snelheid en je hartslag. En in één keer was ik in de dark. We waren nog net voor het donker werd de laatste afdaling af. En in de verte zag je daar eigenlijk niks. Dus ik had in die afdaling gezien van, oh, kerktorentje. En ik wist dat dat de laatste klim was. Waar je normaal gesproken tijdens een klim in de verte de pas nog kunt zien liggen. Je had nu af en toe een lichtje, want daar ergens moet de weg zijn, want er is nog een huisje. Dus ik had mezelf ervan overtuigd dat dat kerktorentje, dat het daar was. En het was heel donker op die laatste klim. En dan fiets je achter je kleine lampje aan. Dus ik rijd dat dorpje in. En ik was echt een van de allerlaatste die over de finish kwamen. Hè? Er stond een groepje klappende kinderen. Dus ik dacht, ja. En die riepen in het Frans, goed gedaan meneer, het is nog maar 7 kilometer. Nee, nog 7 kilometer omhoog. Maar het dorp was niet te zien. De aankomst was niet te zien. En voor me reed nog 1 kerel die op dat punt dus afstapte, op de grond ging liggen janken. Zijn volgauto stopte naast hem. Daar stapte zijn vrouw uit. Met 2 kinderen van een jaar of 14, 15, 16. Nee papa, wij zitten al de hele dag in de volgauto. Jij gaat gewoon door. Dus die vrouw die had die fiets alweer overeind. Die kinderen die waren papa van de grond aan het sleuren. En die gast die werd gewoon weer die berg opgeduwd. Dit was een familieprestatie voor hun. Eenzaam was het, ja. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Wat zou een slechte herinnering kunnen zijn aan samen fietsen? Want de slechtste die ik eigenlijk heb gefietst is de Drenthe 200. Als je samen bent met vrienden en weer thuis zit, dan vervaagt de ellende. Dan blijft de heroïek over. Ik bedoel, heroïs is natuurlijk wat anders dan dat je het fantastisch vond en dat je het ieder jaar weer opnieuw zou willen doen. Ik heb denk ik ook hier wel een klein beetje een afkeer gecreëerd om in mijn eentje 200 kilometer door de stromende regen te willen fietsen op een mountainbike in Drenthe. Echt slechte herinneringen heb ik niet. Nee, anders zou ik het ook niet meer doen nu. In de maand dat ik de eerste keer corona had gehad, op hartslag 0 toch gereden. En gewoon echt heel efficiënt, 101 kilometer, 2 weken spierpijn van gehad. Maar ja, dat zijn dus die maanden waar je het risico loopt dat je je streak niet haalt. Het is heel vervelend als je moet stoppen met een blessure, want je wil eigenlijk door. Kijk, als je geen zin meer hebt, dan heb je geen zin meer en dan stop je omdat je geen zin hebt. Maar als je het wel door wil, maar je kunt niet meer omdat je gewoon zo'n pijn hebt, dat is zo vervelend. Wat eigenlijk best wel bijzonder is in deze groep, dat je een referentiekader verschuift. Dus als je, zoals de meeste van ons, je hele studententijd in een wedstrijdroeiomgeving doorbrengt. Dus in een normale vriendengroep, als iemand een marathon rent, dan is het vet. Hij heeft een marathon gerend. In een deel van deze groep, als je zegt ik heb een marathon gerend en hij is niet onder de 3 uur, dan heeft eigenlijk iedereen waarom? 3:07:19. In Berlijn heb ik dat nog een keer gedaan. Rotterdam 3:02:01. En waarom heb je hem nog niet onder de 3 uur gelopen? Dat is work in progress. Weet je, zo'n stadsmarathon in Rotterdam, ja, dat kan iedereen. Maar doe maar eens de berenloop met windkracht 7 en regen en hagel. En dan maakt het niet uit of je binnen de 3 uur loopt. De berenlopen, vernoemd naar de beren die Willem Barents moest bevechten op Nova Zembla. Als je zo'n loop overleeft, dan ben je pas echt een held. Ik heb dit jaar de berenloop niet gedaan. Nee, het was veel te slecht weer. Regen, wind, daar heb ik echt geen zin in. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Ja, ik denk toch wel dat het de Everesting op de Alpe d'Huez is geweest. Omdat dat in alle opzichten iets magisch had, iets heroïs. We hebben er echt een hele lange tijd naartoe gewerkt. In het kader van de Rapha Veste 500. Echt uit mijn comfortzone fietsen in december. In het putje van de winter.
Opstaan op de fiets, bevroren gras, rijp op de weg. Dat waren wel speciale voor mij. Natte Parijs-Roubaix, waarin Nout, die net ziek was geweest, samen met mij in mijn wiel de tocht heeft uitgefietst. In mijn beleving was het Carrefour de l'Arbre, maar waarschijnlijk was het een random strook. Was het Nout die zei, doe maar een beetje rustiger. Iets wat ik niet heel veel heb gehoord in deze fietsgroep als het niet uit mijn mond kwam. Yes, ik kan ook een keer iemand van deze groep soort van thuis brengen. Wat ook het gevoel geeft dat je een keer wat, ik zou willen zeggen, terug kan doen in de groep. Wat ik echt heel leuk vind. Met Spekkie zaten we samen op een gewone fiets. Het was windkracht 5 tegen. En wij kijken achter ons en we zien gewoon 40 mensen op carbon racefietsen die wij uit de wind houden. En wij komen Bolzwart aan en Pieter roept heel hard: station Bolzwart, iedereen uitstappen. We hebben toen een jaar de Elfstedentocht op een schema gereden. En dat was voor mij ideaal, want dan reden we dus eigenlijk niet heel veel harder dan nodig. Ja, toen had jij bedacht van we gaan een Sjaak en Nout Classic organiseren. En we fietsen gewoon van Amsterdam eerst naar Makkum. En dan fietsen we een parcours van de Elfstedentocht. En vervolgens nog het laatste stukje naar Groningen. Ja, dat was eigenlijk de eerste keer dat ik gewoon meer dan 330 kilometer ging fietsen. Prima, dat is gewoon 3 kilometers meer en een stukje meer, dus dat moet wel lukken. Dus dat ik eigenlijk gaandeweg zo'n hele lange rit gewoon op de fiets weer herstel. Dus ik word eigenlijk naar het einde toe weer beter. De tweede of de derde Sjaak en Nout Classic heeft Koen een keer meegedaan. Dus halverwege richting de Afsluitdijk heb je van die hele lange wegen in Noord-Holland langs Medemblik en zo. En daar is niemand. Dus daar wordt dan wel even lekker doorgefietst. En toen hadden we toch Koen wel een beetje opgerookt. Dus die zat er echt zo doorheen dat hij aan het begin van de Afsluitdijk zelfs in de volgbus is gestapt. Maar dus ik zei tegen hem van weet je Koen, pak even je rust. En aan de overkant van de Afsluitdijk gaan we pasta eten bij Mels en Lies. En dan zien we daarna wel weer. Het was zo mooi om te zien dat nadat hij dus inderdaad dan 1,5 uur rust had gehad, pasta had gegeten, hij was weer als nieuw. En hij heeft hem uitgefietst. We hebben dus bij de uitreiking van de vaantjes, hebben we ook uiteraard een stuk van zijn vaantje afgeknipt. Want dan is dat ook voor hem een mooie vereeuwigde herinnering. Bijna de hele tweede Sjaak en Nout Classic uitgefietst. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Ik ben iemand die gewoon houdt van samen fietsen. Het is te niet leuk om in je eentje op zo'n apparaat te zitten. Tenminste, ik schrijf mezelf niet in voor, weet je wat, dat ga ik in mijn eentje doen. Nee, je doet het met een groep. Zelfs al is de prestatie soms niet daar, of rij je er toch niet uit, of snij je een stukje af, ben je wel de hele dag bezig geweest. Denk ik, is hij hem nou op zijn tax aan het doen? Dat vind ik dan wel spectaculair. Dat vind ik ook wel inspirerend, dat je hem blijft doen, zeg maar, ongeacht wat de omstandigheden zijn. Het ritme erin, dat je het plant, dat je er zaterdag voor vrij maakt. Als ik dat om me heen zie, dat vind ik wel een hele goede herinnering. Oké, ik moet ook aan de bak. Afgelopen jaar merk ik weer dat als je de Elfstedentocht gefietst hebt met elkaar, dat je zelfs een trainingimpuls geeft voor de rest van het seizoen, zeg maar. Omdat, hoe vaak fiets je nou 8 uur zonder doel? Nooit. Dit soort evenementen, los van het feit dat het ontzettend leuk is, geeft ook zelfs nog wel gewoon wat voor je trainingsinput. Maar je kan niet elke maand met z'n allen. En vooral dat eerste jaar werd er dan toch wel een beetje gekeken van, wat ga jij dan in je eentje doen? En bij mij kriebelt het dan wel altijd om iets meer te doen. Maar ik ben niet zo dat als ik hoor dat iemand 400 kilometer gaat doen, dat ik dan 425 moet doen of zo. Maar ik houd het een beetje in mijn achterhoofd. Het is veel overleg al. Ja, plezier met elkaar. Daar ging het mij toch om. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Ready for a real challenge? Join us for the 235 kilometers Elfstedentocht on Zwift, June 1st, 2020. Die probeert hem ook te doen op het moment dat hij niet georganiseerd wordt. En dan gaat hij op de kikker ergens in Bolzwart zitten om het bij elkaar te fietsen. Dus toen hebben we de hashtag Thuiself op poten gezet. Daar deden 300 man aan mee, wereldwijd. En hadden we het ook helemaal opgedeeld in die afstanden en die steden. 4, 3, 2, 1, go! Heel even succes!
het gaat prima. We hebben er 133 kilometer op zitten op dit moment. Allemachtig, dat gaat hartstikke rustig, hè? Ja, we zijn op weg al naar boven. Ja, virtueel dan. Want waar zit je op fiets? Wij zijn in het Elfstedengebouw. Dus je bent echt wel binnendoor steeds maar? Ja. In de garage van het gebouw. En daar fietsen wij. Ja. Ik was dan een wat langzamer groepje, een teamcaptain. Tom, nou die fietst ook wedstrijden, dus die is vrij aardig. Dus die had dan een heel snel groepje, was hij teamcaptain. En daar gaat hij dan de laatste kilometer. Je kan het. Die stand ziet er tegenwoordig wel anders uit dan vroeger. Global warming is toch wel een feit met al die rotsen en tak en bomen. Hij heeft hem. Ja, die voel je wel. Maar er was altijd die 5 minuten pauze per stad. En dan hadden we dus ook als huiswerk de teamcaptains een lijst met feitjes meegegeven over die stad. Dat goed blijft goed bij elkaar. En, ik hou een andere groep ook in de gaten, die zie ik ook even waar ik fiets. Dan stonden dus al die teamcaptains, we hadden teamcaptains, die stonden dan dus te tikken van... wist u dat hier de boot naar Harlingen vertrekt voor in uw zomervakantietripjes? En dan kreeg iedereen dat zo in zijn scherm. Vandaag schakelen we eerst met Benidorm. Jan Westerboer, proffietser, Ruwe Westra had nog nooit langer dan 4 uur op een handtrainer zitten. En het record zal ik verbreken, zei ze. Virtuele fietsoverstedentocht spektakel. Wij volgen dat de hele dag bij Omroep Friesland Radio en televisie. Het had daardoor wel dat toertochtgevoel van, oh ja, ik moet hier stempelen. En iedereen had ook een fysieke stempelkaart opgestuurd gekregen. En er zat een schabloon bij hoe je uit een aardappel het Elfstedentocht stempel kon doen. Hè, zodat je ook echt ze af kon stempelen. Yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Het gevaar is van Strava natuurlijk het gemiddelde van je ritje bekijken. Want dat maakt dat mensen ook door dorpen door blijven trappen of de verkeersregels een beetje aan hun laars gaan lappen. 2 filmpjes voor gemaakt waarin dat uitgelegd wordt. En die duren allebei echt maar 8 minuten. Tegen, paaltje, remmen. Je hebt dat ook bij het oversteken van een kruispunt. Als je met z'n 4 of z'n 5 bent en de voorste denkt... oh, daar kan ik nog net voor langs, die auto die eraan komt. Ja, dan staan die andere 3 dus te wachten. Dus wat heeft dat dan voor zin dat de voorste wel dat risico heeft genomen? Hè? Fietsen met een groep is niet wiskundig wat kan er net. Nee, het is dus waar kunnen alle schaapjes over de dam. Dus ja, ga nou alsjeblieft allemaal een beetje als heer in het verkeer rijden. Want de wielrenners hebben niet per se een hele goede naam in het verkeer. En je schiet er dus niks mee op. Hey love, you got your heart on your sleeve, but the shirt on your back's a bit small. Hey you, yeah your colors are changing, the world ain't half bad after all. Na na